Daily Minutes nummer 1588 met een uitzending voor vandaag 2 april 2019. Dus een bulletin van dinsdag. Als je nu nog steeds niet weet dat het zomertijd is, dan ben je rijkelijk laat. Help, is er misschien iemand die verstand heeft van katten opvoeden, die ervoor kan zorgen dat de katten niet vanaf 6:15 ongrijpbaar zijn en tegelijkertijd een hoop herrie maken? Vandaag heb ik een stuk of 4 SSTV-beelden. Verder is er een aflevering uit de serie over repeatertechniek en weer een aflevering uit de serie over spionageverhalen. Ik heb ook nog 2 nieuwsberichten. Tenminste, er zijn 2 berichten die er voor mij uitspringen. De LPAM-regels die zijn vernieuwd en dat heeft geleid tot een redelijk aantal nieuwe uitgiften van vergunningen en opnieuw uitgegeven vergunningen. De nieuwe vergunningen worden voor 5 jaar verleend, dus tot 2024 als ze nu zijn aangevraagd. En dat is voor de vergunninghouders ook toegestaan om hun eigen zenders te bouwen. Die moet overigens wel aan strenge regels voldoen. Een zender verkopen of weggeven is niet toegestaan, omdat iemand dan als fabrikant wordt beschouwd. Een ander bericht is van spaceweather.com. Onderzoekers aan de Caltech University in de VS hebben aangetoond dat magnetische stormen, dat wil zeggen de zonnestormen die ook zo'n grote invloed hebben op onze korte golfpropagatie, die kunnen ook het menselijk brein beïnvloeden. Met name de alfagolven worden door de zonnestormen onderdrukt, de alfagolven van het brein dus. Die alfagolven die hebben te maken met ontspanning tijdens het wakker zijn. Het artikel roept de vraag op of mensen de aanwezigheid van zonnestormen wellicht ook bewust zouden kunnen aanvoelen. Deel 15 over repeatertechniek. De vorige keer hadden we het voor de 2e maal over lineaire transponders, de nogal afwijkende repeaters die meestal van de ene band naar de andere amateurband relayeren, nagenoeg alle modulatiesoorten doorlaten en die geen Rogerpiep of CTCSS hebben of iets wat daar blijkt. Er zijn nog veel meer type repeaters. Er zijn er voor digitale spraak, maar ook voor digitale data, hoewel die laatste vaak niet zo gemakkelijk als repeater herkenbaar zijn. We gaan echter nu verder met een ander soort repeaters, die een meer traditionele vorm hebben meestal, waarvoor er in Nederland volgens de lijst van agentschap Telecom krap 20 vergunningen zijn verleend. ATV-repeaters zijn eigenlijk een wereld op zich. En ook een wereld die de moeite waard is om eens naar te kijken. Er zijn fantastische repeaters voor in Nederland en ook in de landen om ons heen, die overigens hoogst zelden door mobiele stations gebruikt worden. En de mensen die zich ermee bezighouden zijn mensen die in een deel van de gevallen verder nooit actief zult horen zijn of zien zijn. ATV-bedrijven is in tegenstelling van wat je zou verwachten daarbij relatief goedkoop. Ja, ik begin bij het begin en daarbij kan ik niet om mijzelf heen. Zonder dat ik mij daarvoor op de borst wil kloppen, was ik ooit de eerste aanvrager van een vergunning voor een ATV-repeater. Die repeater die kwam in eerste instantie niet uit de verf, maar dat doet er niet zo heel veel toe. Ik heb hier nog een oude vergunning uit de jaren 80 met erop mijn naam en toenmalig huisadres en de roepletters PI6ATV, jawel. Ik ben zelf vanaf ongeveer 1982 met amateurtelevisie in de weer geweest. Ik was daardoor enthousiast geworden door met name Ton, PNL TBW in Woudenberg en de bekende Frans PA2 RNI hier in Amersfoort, die ook korte tijd met ATV actief is geweest. ATV speelde zich in die tijd in Nederland op een paar uitzonderingen na eigenlijk alleen op 70 centimeter af. En ik had in die tijd een goede 70 centimeter antenne en een tv die ik niet hoefde om te bouwen om te kunnen meekijken. Fantastisch vond ik dat. Het was in die tijd dat ik nog heel veel zelfbouw deed en een ATV-zender was in een paar maanden tijd gebouwd, deels volgens een ontwerp dat in Electron stond en zonder verder het noemenswaardige meetapparatuur, wat best wel knap was, denk ik nu. Ja, ook in die tijd abonneerde ik me op allerlei tijdschriften over dat onderwerp, met name in Duitsland en in Engeland. Zo hoorde ik dus over het bestaan van repeaters voor amateurtelevisie in die beide landen. Tegenwoordig heb ik de gewoonte om alleen een repeatervergunning nog aan te vragen, voor die enkele keren dat ik dat doe, als ik de apparatuur al tot mijn beschikking heb. Maar het liet zich destijds aanzien dat de vergunning niet makkelijk aan de RCD viel te ontfutselen en bovendien moest ik eerst nog langs de vertegenwoordigers van de verenigingen, want die gingen daar in die tijd over. En bovendien was ik in die tijd wel vaker overenthousiast, eerst die vergunning en dan zagen we later wel. De legendarische Harry Linssen, PNL-HAL, was in die tijd nog degene die over de repeatervergunningen ging, maar hij werd inmiddels daarbij gesteund door Paul PNL-SON. Ik besloot tot een ware lobbycampagne over te gaan, waardoor ze bijvoorbeeld minstens om de 2 maanden over mijn plannen te benaderen. PNL-SON was in die tijd de grote man van ATV in Nederland, maar voor repeaters bleek hij maar gematigd enthousiast te zijn. Hij vond ze eigenlijk wel ongewenst in die tijd. Dat was een eerste horde die ik dus moest nemen. De contacten met beide amateurs waren overigens heel plezierig. Ze zeiden niet botweg nee, maar hielden wel lange tijd hun bedenkingen.
Of het nou was om van het gezeur af te zijn, ik sluit het niet uit. Maar na anderhalf jaar had ik Paul, die het meest sceptisch was geweest en die ook over de ATV ging eigenlijk, overgehaald. En toen kwam er dus de vergunning. Oei, en nu die repeater nog. Gelukkig had ik een paar kornuiten die ook into ATV waren in die tijd. Dat was Hans P1CUU, Jack PA3CVH en Chris PA3CRX. En zo hielden we om de paar weken een vergadering, meest bij mij thuis, over hoe die repeater vormgegeven zou moeten worden. Dit moet ergens rond 1983, 84 geweest en misschien 1985. Morgen ga ik verder over dit project. De 8 van de serie over spionageverhalen. Lindemans die blijkt in het conflict eind 1944 moeiteloos van zijde te wisselen als het gaat om het redden van het hachje van zijn dierbaren of van hemzelf. Zo bood hij zijn diensten aan de Duitsers aan. In de nasleep van de landingen van D-Day zei Lindemans dat hij een bezoek bracht aan de beachhead van Normandië en dat hij erin geslaagd was om gerecruiteerd te worden door IS-9, Intelligence School 9. En verder dat hij in West-Europa op een Anglo-Amerikaans geheim bureau werkte dat onder MI9 viel. Tegen het eind van 1944 was hij lid van de staf van Prins Bernhard en werd hij benoemd tot verbindingsofficier met tijdelijke rang van kapitein in de Nederlandse strijdkrachten. En dat was tussen het Nederlandse verzet en een Britse inlichtingendienst onder bevel van een Canadese officier. De ware aard van de missie van Lindemans had een moordaanslag kunnen zijn geweest tegen Prins Bernhard. Maar volgens de biograaf van Prins Bernhard behoorde dat niet tot zijn opdrachten. Lindemans moest op het hoofdkwartier van Prins Bernhard spioneren en er moest erachter zien te komen wie de primaire bron van inlichtingen was in bijvoorbeeld het Nederlandse verzet. Waar zaten de mensen die met hun zenders vanuit het bezette gebied de contacten onderhielden? Op 3 september 1944 verliet Giskes, Lindemans contactpersoon bij de Abwehr, die verliet Antwerpen voor zijn volgende opdracht in Bonn. Giskes gaf Lindemans opdracht contact te zoeken met Engels-Canadese inlichtingenorganisaties en daarvoor in België te blijven. Hij moest bijvoorbeeld uitzoeken wat de plannen van de Canadezen met Nederland waren. Lindemans kreeg een geheime code om de informatie door te sturen. Lindemans switste echter moeiteloos van de ene partij naar de andere en zo nam hij op vrijwel datzelfde moment deel aan de bevrijding van de stad Brussel, tezamen met 3 Belgische politieagenten. Op dat moment was station Brussel-Noord nog bezet door de Duitsers. Tijdens deze actie schoot Lindemans 2 Duitse soldaten dood en verwondde er ook 2. Op 4 september 1944, een dag later dus, arriveerde de Britse inlichtingenofficier Pieter Baker van IS-9 van de D-groep West-Europa in Brussel. Hij was een expert in sabotage en in tweegevechten. Hij hield tijdelijk kantoor in Hotel Metropool op zijn weg naar het pas bevrijde Antwerpen. Hij was op zoek naar een Nederlander die in staat was door de linies te gaan en die contact kon opnemen met geallieerde piloten die zich in het zuidelijke deel van Nederland bevonden. De geallieerden bereidden zich voor om richting Eindhoven op te trekken en ze wilden dat geallieerde gestrand de piloten daarom op hun plek zouden blijven. Een paramilitaire organisatie Urbain Renier beval aan Lindemans hiervoor in te zetten. Voordat hij hem de opdracht gaf, benaderde Baker eerst nog het hoofdkwartier van de 21st Army Group, waarbij hij aan prins Bernhard werd gevraagd of Lindemans betrouwbaar was. De prins beaamde dit, waarop Lindemans een speciale priority clearance ontving en een pas van een inlichtingorganisatie onder de naam Christian Brandt. Lindemans sloot zich hierop aan bij de Boekaniers, een privéleger van Baker. Lindemans, die tevens de bijnaam De Vries kreeg, speelde de rol van chauffeur van Baker. De missie van Baker, die waarschijnlijk onderdeel was van een grotere misleidingsoperatie, begon in de eerste helft van september in het Belgische plaats Diest. Het grootste deel van zijn reis werd Lindemans, die een volledige Britse gevechtsuitrusting droeg, geëscorteerd door een patrouille van 14 Britse soldaten onder het gezag van majoor Ross. Lindemans en een Belg, een Lucien de Nes, kruisten de frontlinie bij Valkenswaard door een hagel van granaten. De Nes raakte hierbij ernstig gewond en werd naar een Duits veldhospitaal gebracht, waar hij kort daarna stierf. Lindemans had in Nederland een ontmoeting met mensen van het Duitse hoofdkwartier al hier. De eerste ontmoeting was 2 dagen later op 16 september met de Duitse Luftwaffe-generaal Kurt Student in Vught. Vervolgens ging hij naar Driebergen, geëscorteerd door Richard Christman, de rechterhand van Giskes. Even zo vrolijk had hij ook een opdracht van de BI, de inlichtingenorganisatie van de Nederlandse regering in ballingschap. Hij moest persoonlijk een aantal mensen van het verzet opzoeken, alle werkzaam in de leiding van Philips. Zij zouden informatie over de V2 en over een cyclotron en in de jaren 30 uitgevonden deeltjesversneller achter moeten zien te houden als de Duitsers zouden vertrekken. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl.
De Daily Minute toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De internetfaciliteiten en studiohardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl, 70MHzShop.nl. Thank you.
Whoever hears this is crazy. En microfoon naar retour.